tem protocol. Sin tapa movida. Pica, pica, curita. Pica, pica. Pica, pica. Essa aqui tá pica, pica, curita. Pica, pica, curita. Aqui não tem protocol. Sin tapa movida. Pica, pica, curita. Welkom, welkom, welkom. Een en al. Welkom allemaal. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van het menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van TheGreatWorkExperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Goedenavond Sherman, welkom allemaal. Leuk dat jullie er weer zijn. Ja, tot nu toe hebben we over symbolen gesproken. We spraken over onze realiteit en hoe deze eruit ziet volgens Kabbalah. We spraken een beetje over de spirituele werelden en hoe je daar contact mee kunt maken door gelijk te zijn aan vorm. Dus je moet dan de kwaliteiten van goddelijkheid aannemen. Ja. We hadden het over het onderwerp van God zelf. We hebben al die kwaliteiten ook besproken. Volgende week, even nadenken. Volgende week gaan we verder met de kwaliteiten van God. Ja? En hoe we deze intern kunnen ontwikkelen zelfs. Nu zal de dierenriem, zeg maar de zodiac, ons in staat stellen te begrijpen hoe we extern kunnen handelen. Ja, dus de Egyptenaren, laat me het eventjes dit even vertellen voordat ik eigenlijk begin. De Egyptenaren eigenlijk, maar ook vele andere, zeg maar, oude tradities in het algemeen, begrepen dat we er in de hemel, wat er in de hemel gebeurt, een blauwdruk is voor wat er op aarde zou moeten gebeuren. Dit is hoe de Egyptenaren dat zien. Ja? Dus met andere woorden, eigenlijk wat ze zeggen is, wat boven is ook beneden. Wat binnen is ook buiten. Ja? Dus het pad van de zon is het pad van ieder individu dat besluit zich te harmoniseren met Gods wetten. Wat ik dan noem Gods wetten, maar wat ik daarmee bedoel is natuurwetten, niet de 10 geboden. Ja? De natuurwetten, die zijn de echte wetten van God. En trouwens, we hebben het over dit woord God al over gehad. Ik blijf het gebruiken, maar begrijp wel dat God is niet de Duitsers of de Scandinaviërs waarover ik het had daarvoor. Vele mensen gebruiken dit woord, dus ik blijf het ook gebruiken voor het gemak van het gesprek natuurlijk. Ja? De Egyptenaren eigenlijk creëerden een hele samenleving op basis van dit begrip. Op basis van het idee van wat boven is ook beneden. Daarom de piramiden van Giza, die zijn niet meer, maar daarvoor waren ze in perfecte, zeg maar, een perfecte lijn met de Belt of Orion. Goedenavond Anna, hoe gaat het? Welkom weer. Vandaag wil ik eigenlijk dieper ingaan op de Mazzaroth. Dat wat we ook zodiac noemen. Ja, vorige week hebben we ze heel snel doorgenomen. Maar ik wil er de nodige aandacht aan besteden. Aangezien deze ook een belangrijk onderdeel zullen worden bij het bestuderen van tarotkaarten. Ja, dat is echt heel belangrijk. Dus daarom gaan we het ook vandaag verder de diepte in. Ja. De titel van vandaag is dan ook de Mazzaroth.
of de zodiac. Ja? Dus laten we eerst een aantal huishoudelijke mededelingen doen. Dan gaan we snel starten. Vandaag hebben we 12 sheets. ik heb ook een team gezegd. Vandaag gaan we echt alleen maar deze 12 tekens van de dierenriem bespreken. Dus dat is het enige wat we gaan doen vandaag. Ja? Dus laten we even kijken als ik de sheets erbij kan pakken. Even kijken. Ja, oké. Nou, mijn werk. Ik ga niet zoveel tijd meer besteden hieraan, want dit vraagt zeker 10 minuten van onze tijd. En ik wil die 10 minuten eigenlijk zelfs zeker gebruiken voor de dierenriem zelf, voor de zodiac zelf. Nou, voor degenen die me al kennen, die kennen dit verhaal al. Voor degenen die me niet kennen, ga naar de vorige podcast, videopodcast onder Pika Pika of zelfs op mijn website thegreatworkexperience.com. En dan kan je dan zeg maar helemaal vanaf het begin beginnen. Daar besteed ik heel veel tijd hier aan. Ja? Dus ik ga hier niet zoveel tijd meer aan besteden. We gaan natuurlijk verder met de mens. Dit is wel heel belangrijk. Dit is natuurlijk een klein stukje van een grotere informatiebron. Ik heb heel veel informatie, zit op mijn website, zit ook op Pika Pika. Het is een klein stukje. Dus als je dan de totaliteit van de gedachtegang wil begrijpen, raad ik je ten zeerste aan om naar de andere podcast ook te gaan kijken. Ja? Dus dan gaan we verder. Leerbaarheid is belangrijk. Mensen die rigide twijfels hebben, of te naïef zijn of goedgelovig zijn, ja, dan kan je net zo goed ergens anders naartoe gaan. Hoogleerbaarheid is iemand die dan gezonde twijfels heeft en een open geest heeft. En sowieso in ieder geval zichzelf willen veranderen. Hè? Dus iemand die open is om te veranderen. Maar anders heeft het ook geen zin. Ja? Dus als je dan denkt dat je dat allemaal zo goed weet en jij bent de slimste van de wereld, dan zou ik zeggen, dit is ook niet de plek om te zijn. Wat ik ga bespreken is niet nieuw trouwens. Niks is nieuws onder de zon. Ook al beweren mensen dat ze dan met nieuwe ideeën komen en dat soort dingen. Het is allemaal onzin. Er bestaat eigenlijk geen nieuwe ideeën. Er bestaat alleen maar de persoon die zichzelf op een bepaald moment een open geest heeft gehad om nieuwe dingen, of wat voor hem nieuw is, te ontvangen. Dus er bestaat geen informatie op de hele wereld, op de hele universum, op de hele creatie. Niks is nieuw. Dorotje Jesse, hoe gaat het? Niks is nieuw. Ja? Dus het heeft te maken met hoe ver ben jij? Daar gaat het eigenlijk om. Dus wat ik ga bespreken is ook niet nieuw. Ja? En ik ben ook niet de originator van deze informatie. Dus dat begrijpen jullie nu wel. Ik heb 2 video's voor jullie klaargelegd op mijn website. Dat is dan het occulte onthuld deel 1 en het occulte onthuld deel 2. Dat is satanisme. Deel 2 gaat over satanisme. Ja, het zijn rauw, want ik ben niet altijd de liefste van de wereld. Dat begrijp ik ook wel. Maar daar gaat het niet om. Het gaat om die informatie. Begrijp je het? En ben je bereid om jezelf te verbeteren? Want daar gaat het om. Want we zitten nou in een omgeving, in een situatie op de wereld waar het gaat niet de goede kant op. Het gaat de verkeerde kant op. Ja? En het idee is dat wij dit moeten inzien en dan zeggen van, weet je wat, ik ga een verschil in de wereld door jezelf eerst te veranderen natuurlijk. Daar begint het. Al deze boeken, het zijn Kabbalah boeken, deze boeken gebruik ik ook voor hetgene wat ik dan presenteer. Je kan daar naartoe gaan en je kan zelf ook een zelfstudie doen en je kan zelf ook veel meer. Ik heb al deze boeken allemaal, letterlijk allemaal, heb ik ze allemaal voor jullie gezet op mijn website. Dus het enige wat je moet doen is daar naartoe gaan en klikken en dan download je het. Oké? Dus op alle afleveringen van Eigen Pad, seizoen 3 natuurlijk, niet de andere seizoenen, seizoen 3, dus deze seizoen, worden al deze boeken voor jullie klaargelegd, zodat je
ook zelfstudie kan doen. Dus als je mij niet eens leuk vindt, dan kan je tenminste aan naartoe gaan en klikken, al die documenten, al die boeken. Het is gratis, je hoeft het allemaal, je downloadt het en je leest het. Het is voor je eigen gebruik natuurlijk wel, maar dan begrijp je het wel. Het is voor een studiedoeleinden. Oké? Reflectie voor vandaag, dat geef ik altijd. Het is iets om over na te denken. Wanneer ik zeg dat de Bijbel een kabbalistische tekst is, dit is wat ik eigenlijk bedoel. De Bijbel praat over de Mazarot, over de zodiac, voor onze ogen. En heel veel van de christenen die zien het niet eens. Maar in Psalm 19 staat, de hemelen verkondigen de heerlijkheid van God. Het uitspansel kondigt het werk van zijn handen aan. Dag in, dag uit, storten ze spraak uit. Dus als we dan praten over wat de psalmist aan het vertellen is dat de sterren, de planeten, die praten. En wat wel heel grappig is hieraan, is dat wetenschappelijk is ook bewezen dat elke planeet, ze hebben zelfs de planeten, die maken allemaal een geluid. Dus ze hebben een vibratie en die kan je horen. Dat is wel grappig, want die kan je gewoon op YouTube gaan kijken. Je kan gewoon YouTuben, je kan het zoeken op YouTube. En dan elke planeet heeft een geluid. Dat is wel, en dat is dan wat ze bedoelen met spraak ook. Dat is dan geluid maken. Ja? Nacht na nacht tonen ze kennis. Er is geen spraak of taal waar hun stem niet wordt gehoord. Omdat natuurlijk iedereen kan hetzelfde zien. Iedereen kan naar de hemelen kijken en ze zien allemaal die planeten. Ze maken dezelfde bewegingen voor iedereen. Dat is wat bedoeld is van dat ze allemaal, dat het allemaal voor elke taal beschikbaar zijn. Ja? Vroeger en ook nu. Ja, dus denk even over na. Dit is een tekst die je dan eigenlijk moet gaan over nadenken. Maar hier gaan we erover hebben. We gaan over het verhaal van de hemelen hebben. Die verhaal ga ik nu vertalen. En zoals onze ouderen het ook deed. Ja, dus laten we beginnen. We hadden het over de zodiac. Het was een klein beetje, heb ik de laatste 8 volgens mij heb ik veel te snel afgehandeld. En die wil ik de nodige aandacht geven vandaag. Dus we gaan het rustig doen. Nou, het verhaal dat ik vorige week ook aankaartte was dat in de vroegere wereld had je twee jaargetijden eigenlijk. Nu hebben we 4, lente, zomer, herfst en winter. Vroeger hadden we 2. Ja? We hadden 2 lichtperioden hadden we en donkerperioden. En dat heeft ook te maken met de dualistische natuur van de wereld. Dus van de creatie zelf. Ja? Vooral de Egyptenaren die zagen het licht en de donker, that's it. Dus licht en donker, that's it. Zelfs de nummer 4 is ook best wel een hele leuke nummer. Maar het nummer 2 was heel belangrijk. Want dat is dan het nummer van de dualiteit. Ja? Maar het nummer 4 is 2 keer 2. Ja? Zelfs dat is ook oké, want dat is de nummer van orde. Ja? Dus dat zegt ook heel veel. Maar in ieder geval, zodat je begrijpt, in Egypte had je dan de periode van licht en de periode van donker. Ja? De lichtperiode begint natuurlijk in lente-equinox. Dat is hoe we het noemen. Het is gewoon lente. In lente staat nu, op dit moment, als je vanuit het noorden bekijkt, hè, dus het is iets dat ik wel erbij moet zeggen. Ik denk dat Sherman mij vorige week daarop attendeerde. Maar als je vanuit het noorden kijkt, nu de lente start in Aries. Maar toen de tijd was het niet zo. Ja, toen de tijd was het in Virgo of tussen Virgo en Leo. Daar ga ik straks rustig over hebben. We gaan beginnen met Virgo trouwens, want dat is dan zeg maar hoe het in die periode zeg maar begon. Dus daarom gaan we beginnen met Virgo en niet met Aries. Oké? Dus niet dat Aries niet belangrijk is. Bonucci, dag Lupe, dag Madame Lupe. Dus daarom beginnen we met Virgo. En zoals je ook begrijpt, de Christusverhaal begint ook met Maria de Maagd. Oké? Dus omdat in die periode, dat is de eerste wat je zag. Ja, door de verschil van, wat ze dan noemen, de precisie van de equinoxen.
op basis daarvan is de verhaal een beetje veranderd. Ja, ik heb dit uitgebreid besproken in mijn podcast van religie. Dus ik ga hier geen tijd aan besteden. We gaan gewoon beginnen met de zodiac. Dit is de zodiac van Dendera. Dit is de Egyptische, wat ze dan de Egyptische zodiac noemen. Is niet zo, ik denk dat het ouder is dan wat ze dan zeggen. Ze zeggen dat het ongeveer iets meer dan 2000 jaar is. Ja? Ik denk dat het zelfs meer is dan 2000 jaar, maar dit is het. In het rood zie je dan de zodiac van de Grieken. De Grieken hebben het gewoon gekopieerd van de Egyptenaren. Ja, dat is iets dat heel vaak, heel vaak zeggen de tradities dat hun de originator zijn van die kennis. Die kennis is niet origineel van de zodiac is niet van de Grieken. De zodiac die we nu hebben is de Griekse variant. Maar de zodiac in het algemeen is niet van de Grieken. En eigenlijk ook niet van de Egyptenaren, zou ik zeggen. Want het gaat voor de Egypte. We beginnen altijd bij Egypte. Want dat was de civilisatie dat het meest begreep, in ieder geval toen het goed was. Hoe het allemaal werkte. Ja? Daarvoor was natuurlijk Atlantis. Je had een aantal andere tradities voor Egypte. Ja? Maar in het rood zie je dan zeg maar de originele figuren van de zodiac. En je vindt dit eigenlijk in de tempel van Hathor. Hathor was een toestand van Isis. Je begrijpt wel dat vroeger hadden we, zeg maar, de Egyptenaren hadden 3 belangrijke je kan zeggen oppergoden. Dat was dan Osiris, Isis en Horus. Oké? Zeg maar, dat heb ik in het Herculte onthuld ook allemaal uitgelegd. Ja? Maar de zodiac van Dendera kan je zien in de kapel van Osiris. Dat is dan in de tempel van Hathor. Ja? Dit is de 3 goden, zeg maar Osiris, Isis en Horus. Ja? Dat is waar de christendom zijn 3-eenheid allegorie aan ontleende. Daar kwam het eigenlijk van origine vandaan. Ja? Deze tempel ligt, even een beetje in de achtergrondinformatie. Deze tempel ligt in het zuidoosten van Egypte. Ook wel de Opper-Egypte genoemd. Nou, in die tijd, dit is iets dat heel veel mensen ook heel vaak missen. In die tijd, Egypte werd verdeeld in 2. Zie je? De 2 perioden. De lichtperiode en de donkerperiode. En dan heb je dan de boven- en beneden Egypte heb je dan. Ja? In diezelfde geest, moet je eens goed opletten. In diezelfde geest heeft Israël toen de tijd, ja, wat Kanaan was, hebben ze dan, toen het Israël werd, hebben ze het ook in 2 stukjes verdeeld. Je hebt dan het noorden en het zuiden van Israël. Ja? Hetzelfde concept die ze hebben het gewoon meegenomen uit Egypte. Ja? In feite, en hiermee ga ik ook een aantal mensen weer boos maken, maar ja, kan niks aan doen. In feite, de hele Joodse religie, die een stamreligie is, ja. Goedemiddag Leo, goedemiddag. Ja. In feite, de hele Joodse religie, die is eigenlijk een tribale religie, hè. Die is sterk beïnvloed door de Egyptische traditie, natuurlijk, want Daniel, die komt, als we praten over de Israëlieten toen de tijd, Daniel die kwam uit Egypte, Mozes die kwam ook uit Egypte, et cetera, et cetera. En dan, trouwens, het hele naam ook, ik bedoel, Israël, volgens de Hebreeuwse traditie zelf, betekent Yasher El, dat betekent de weg naar God toe, maar Israël, als je dan het verdeelt, is het in 3 woorden, Is, Ra, Is van Isis, Ra, dat is dan een toestand van Osiris. Ra is de zonnegod, dat is dan ook Osiris. Dus Osiris is een toestand van Ra eigenlijk. Ja? Dus dan heb je dan, en El is God. Dus Is en Ra gezamenlijk. En dan heb je dan de God. Dat is dan de weg, dat is dan de God. Dus Israël eigenlijk betekent, dat is dan de 3-eenheid in die naam. Ja? Dit is dan natuurlijk de dualistische aard, dat praten ze over van de hele schepping. Ja?
die rechtstreeks in de samenleving afspeelt. Dit is wat ze doen. Ze portretteren de samenleving naar de hemelen. Ja? Dus dat is de hele gedachtegang. En het vertegenwoordigt de twee tegengestelde krachten ook. Ja? Waar we later over gaan hebben als we dan Gemini gaan bespreken. We gaan bespreken Gemini. Maar laten we even starten. Ja? Dus dit is Virgo. Ja, het is dan de vrouw. Voor vandaag heb je dan zeg maar ook de helemaal linksonder, zie je dan ook de teken van Virgo. Ja, want dat is ook belangrijk straks voor een aantal tekens. Ja, de vrouw is in nood. Ja, ze is gewillig en klaar, maar ze heeft geen man om haar te bezwangeren. Niemand wil beginnen met veranderen. Waar zijn de kinderen van het licht? De wil om te beginnen, dat is de betekenis van Virgo. Virgo is ook de maagd. Het representeert, als je het goed bekijkt, ook Isis. Ja? Of de maagd Maria. Maria is ook Isis trouwens. Dus dit is een andere naam voor Isis. Ja? En het idee is dat toen er Isis trouwens, als je het hebt begrepen in mijn vorige podcast, dat is dan de nachtelijke hemel. Dus het is letterlijk de hemel die je ziet wanneer je naar boven kijkt. 's Avonds natuurlijk. Ja? Dat is Isis. En Isis is zwanger met alle sterren. Met alle kinderen van God. Dat zijn de lichten. Dat is de lichtpuntjes en de sterren. Ja? En de planeten. Die worden zwanger ervan. En Isis is zwanger geworden want Isis is eigenlijk een spiegel van de vader. Ja, dat is dan je kan zeggen de tegenovergestelde van de vader. De vader is dan de 0. Zoals ik dan eerder zei. En Isis is het nummer 1. Ja? Dus dat is dan zeg maar de tegenovergestelde van de vader. Ja? En Isis die is een passieve kracht, dat ik kan zeggen. En in zijn wil, omdat hij dan zo graag wou, je kan zeggen God behagen en God blij maken, laten we het even zo zeggen, heeft hij zichzelf zwanger gemaakt. Dus daarom zeggen ze ook dat dit is een vrouw met een masculine tintje eigenlijk zelfs. Ja? Het uitleg in de constellatie Maag, lang voor de christelijke jaartelling, in de Egyptische dierenriem, was een figuur van de vrouw met een korenaar in haar hand en of een vrouwelijke figuur die een baby vasthoudt. De maagd vertegenwoordigt Gods belofte. Het is de beloofde zoon eigenlijk. Ja? Die ons nog een kans op het leven zal geven. Het wordt dan het zaad herkend. Zeg maar. Hier wordt het zaad herkend. Het nageslacht van de vrouw. Wat dit betekent is dat hier komt natuurlijk het verhaal van Jezus vandaan. Ja, laat me even iets zeggen. Oké, dat kan ik wel doen. Een momentje. Ja, hier komt dus het verhaal van de Christus vandaan. Ja. En even in het Hebreeuws en de Nederlandse naam en de Hebreeuwse naam, dat sla ik even over. Het is voor jullie eigenlijk als notitie. En bij allemaal heb ik een actie gezet. En die actie is eigenlijk iets dat jij moet doen. Want in principe, dit zijn de 12 stappen die wij ook moeten doen. Als de zonen van het Allemachtige. Of van de Creator, kan je zeggen. Oké? Dus, maar er is iets dat ik hierbij wil zeggen dat ik vorige week niet heb gezegd. In de dierenriem van Dendera, dus in de zodiac van Dendera, zie je een vrouw, ja, en een leeuw. Dus Virgo is achter Leo. Nu komt Leo eerst en dan komt Virgo. Maar daarvoor was het juist andersom. Dus Virgo komt zit achter Leo. Dus Virgo is, kan je zeggen, eerst. Ja? Dus dan heb je dan Virgo. En Virgo en Leo, die staan op Hydra. Hydra is ook een constellatie. Die gaan we niet bespreken hier, maar het zit ook erbij. Heel vaak zijn er dan, zeg maar, constellaties die iets vertellen over de hoofdconstellaties. In dit geval is het Virgo. Ja? En de vrouw houdt dan de staart van de leeuw. Dus die houdt de staart van de leeuw vast als symbool van controle. Ja? Dat is eigenlijk heel opvallend. Want die houdt gewoon de staart van de leeuw vast. Dit kun je ook zien bij de tarotkaart nummer 8. Wanneer we tarot gaan bespreken, gaan we het hierover over hebben. Dus naar mijn mening, de tarotkaart nummer 8, ja,
die wordt geassocieerd met de Hebreeuwse letter ook tet. En tet is een verwijzing naar de slang. Dus de letter tet. Dus dat geeft heel veel informatie hier. Velen hechten alleen aandacht aan Leo op kaart 8. Ja? Maar deze kaart verwijst ook aan Virgo. Want dan zie je dan de vrouw die de leeuwsmond, zeg maar, vasthoudt. Ja? Dus we gaan dieper hierin wanneer we dan, volgens mij in het volgende seizoen, gaan we tarot uitbundig bespreken. Maar dit is ook iets dat je moet begrijpen. De leeuw en de slang hebben een hechte relatie. Heel vaak in het verleden gebruiken ze de slang of de draak. Ja, om de leeuw te vertegenwoordigen. Dus in het oosten wordt de draak gebruikt. En de slang. En wij gebruiken dan de leeuw. Maar het zijn hetzelfde. Althans, de symbolieken die ze dan willen gebruiken om dit te portretteren, om de informatie over te geven, is hetzelfde. Want de leeuw en de draak leeuw en de draak en de slang zijn in principe, die vertellen dezelfde verhaal, in zekere zin. De slang was voor de leeuw de koning van de jungle. Want de slang is ook, hoe noem je dat, een dier die niet bang is, zeg maar. En de slang geeft zelfs een klein beetje meer informatie, want die is een lange staart, zou je zeggen, of een lange dier. En dat vertegenwoordigt ook eenheid, ook al heb je verschillende componenten, maar het is ook eenheid. Het vertegenwoordigt ook kracht en macht. Dus ik vind het leuk, ik gebruik ook heel vaak de slang symboliek. In het occulte wordt het overal, krijg je de slang. En sterker nog, in de Bijbel krijg je de slang. In het verhaal van Adam en Eva krijg je de slang als symboliek. En niet Leo of een andere. Ja. Want trouwens, Leo, die is, en dit is informatie, ik ga het nu al vertellen, want we zitten nog niet bij Leo. Maar in het christelijke verhaal zeggen ze dat Jezus ook de leeuw van Juda is. Ja? Dat verwijst naar Leo. Naar de constellatie Leo. Ja? En als je nu begrijpt dit verhaal over de leeuw en de slang, dat ze hetzelfde zijn, dan is dan de vraag aan jullie, is de slang in de Bijbel, waarover ze het hebben, niet de slang, niet de Christus? En Paul Kees, die heeft dit verwezen in zijn boek, in het boek van Penningen. Dat is de Book of Tokens. Niet makkelijk te krijgen. Ik heb het wel. Maar in die boek heeft hij het over dat de slang de gezalfde is. Dat is dan gewoon de leeuw. Dus dat zijn hetzelfde. Dus zo zie je dat. Hè? Maar laten we verder gaan naar de Libra. Libra is ook een mooie. Libra geeft de betekenis van Libra is aankoop, verlossing, winst, de prijs betalen, ja, van je aandacht, de prijs betalen van lezen, de prijs betalen, ja, dat geeft dat een idee aan wat Libra vertegenwoordigt. Maar Libra heeft vele malen leukere dingen ook. Er zijn twee oude verhalen die voortkomen, ik lees nu zeg maar de uitleg en achtergrond, het is het blauwe gedeelte. Ja. Er zijn twee oude verhalen die voortkomen uit dit sterrenbeeld. De eerste weergave van de weegschaal was die van een lamp. Dus vroeger was het een lamp die het licht voorstelt. Ja? En ik heb verteld vorige week ook over menorah. Dat is dan zeg maar de lamp, dienstlamp in de tempel van Salomon heb je dan de menorah als een van die objecten in de tempel. Op sommige oude tekeningen wordt de schorpioen getoond terwijl hij probeerde de lamp te grijpen. Ja? De lamp geeft de aard, ja, van de zaad van de vrouw. Dus de lamp is dan, hij is natuurlijk licht. Dus de lamp geeft die aard van de zaad van de vrouw. Ja, oké, dus de slang is negatief en zeer slecht. Ja, Anna, bij elke symboliek eigenlijk heb je het goede en het slechte, kan je zeggen. Het is niet per definitie de slang. Slang kan verschillende dingen betekenen. En trouwens, op basis van droom is het iets dat per persoon, want het is een communicatiemiddel, droom. Droom is een communicatiemiddel. En het zijn plaatjes. En heel vaak op basis van de bewustzijn van de persoon zelf wordt
die droom vertaalt. Daarom zou elke persoon zijn eigen droom moeten vertalen. Ook al zijn er een aantal archetypen. Archetypen die bij iedereen gelijk blijven. Oké, dat gezegd hebbende, de slang is niet alleen een slechte betekenis. Want zelfs als we praten over christendom, zelfs Jezus, als de goede man, zeg maar, die zegt van, oh, je moet slim zijn als een slang. De slang is een symboliek voor wijsheid. Ja, ook. Ja. Dus slang is eigenlijk, als je mij vraagt, is totaal geen slechte teken. Het is juist een hele goede. Het is ook een symboliek van macht. Power. Ja. Maar even terug op Libra. De weegschaal, die komt meteen in de Bijbel terecht op Daniel 5:27. Gij zijt gewogen in de weegschaal en te licht bevonden. De slang is ook energie. Nou, even niet helemaal. Ik weet niet wat je bedoelt met energie, maar de slang is, die wordt wel gezien als de teken van, bijvoorbeeld als jij een goede voorbeeld wil geven, als ik een goede voorbeeld geef, dan kijk eventjes naar Ouroboros. Zo heet het, Ouroboros. Google het. Ouroboros, dan zie je zo'n slang die zijn eigen staart opeet. Ja? Het heeft te maken met de regeneratieve kracht. Dat is dan de originele symbool ook, een van de originele symbolen van de slang. Ja, de Ouroboros. Dat is dan zeg maar de slang die zijn eigen staart opeet. Ja? Of de draak die zijn eigen staart opeet. Ja? Dus, maar de weegschaal, dat is niet de slang trouwens, de weegschaal, listigheid en geen slimheid. Ja. Ja, maar hij vertegenwoordigt ook wijsheid. Ja, en dat krijg je ook in het verhaal van Genesis. Wanneer Adam en Eva uit de boom van goed en kwaad de vrucht aten. De slang was degene die dat aan Eva. Dus hij was listig, je kan zeggen, maar het verwijst naar, dat is niet zijn originele boodschap. De originele boodschap is dat de slang is degene die verwijst naar wijsheid. En het zijn allegorieën natuurlijk en je moet het kunnen ontcijferen. En daarom geef ik jullie die ontcijfering, want al die tijd, mensen zien het als een slechte symbool, maar in het echte is het niet. En trouwens, alle symbolen hebben twee kanten. Dus iets kan ook te goed zijn, je moet alles in balans, zou ik zeggen. Ja? Dus, maar Libra, ik wil dit even zeggen over Libra. Libra heeft een nauwe band met de handel natuurlijk. Hè? Mensen handelen met elkaar. Dus dit is dan waar Libra, wat de betekenis van Libra is eigenlijk. Dus een nauwe band met handelen. De afkorting van Libra is natuurlijk LB. Dat heb je ook heel vaak. Je zegt heel vaak, je zegt een pondo libra. Dat is wat ze zeiden in Latijn. Pondo libra. Waar het woord pound vandaan komt. Een pond. Ja? Het verwijst naar het gewicht. Ja? En de pound van Engeland, dus dan krijg je zo'n elletje, de teken van hun geld. Een elletje met een streepje ertussen. Dat verwijst naar dit verhaal, naar Libra. Dus de teken van Libra is door jaren heen verschillende tekens gehad. En een van die tekens zijn dan de elletje die je krijgt van het geld van Engeland. Dus subconsciously, onderbewust, hoor je pound, een pond. En dan associeer je het met Libra. En dan associeer je het ook met rechtvaardigheid. Want de weegschaal wordt ook heel vaak in de ministerie van Justitie gebruikt. Ja? Dus, maar ook iets anders, de hashtag. De hashtag was ook een teken van Libra. Nou, het is een variatie van die teken natuurlijk. Hè? Je ziet tegenwoordig deze hashtag heel vaak op verschillende social media kan je hashtag gebruiken. Ja? Met name Twitter is een van de voorlopers hiervan. En het leuke van het verhaal is, met Libra wordt geassocieerd met het element lucht. Ja? Dus dit is dan de reden waarom je veren of vogels ziet gebruiken bij dit symbool, bij Libra, bij dit teken. Dus vooral in de Egyptische
zeg maar tempels, zie je heel vaak, als je dan de weegschaal ziet, zie je dan de veer of een vogel of een adelaar of daarbij ook geportretteerd. Nou, dit is het verhaal die ik jullie wil delen. In de oude Egypte, ze zeggen dat op het moment dat je doodgaat, zeggen ze dat je dan, je komt bij Anubis terecht. Dat is dan de god die dan bij de deur van de hemel staat, wil ik zeggen. Of van de andere wereld staat. Ik zou niet alleen maar zeggen de onderwereld. Maar goed, dan krijg je Anubis. En Anubis die gaat met jou, samen met jou, naar de schaal dus de weegschaal van Ma'at. Ja? En Ma'at, die zet dan jouw hart aan de ene kant en de veer aan de andere kant. Zo zie je weer, hè? De weegschaal komt dan terecht weer, die komt weer naar voren. En dan krijg je dan zeg maar de veer als representatie van natuurwetten. Ja? Van de waarheid. En dan je hart als aan de andere kant. Dus op basis van het gewicht bepalen ze van, ben je dan worthy? Mag je verder? Oké? Dus dit is dan zeg maar, al die symbologieën worden gebruikt. Van, ben je in persoon, is je hart, ja, voor de waarheid. Ja? Nee, dit is niet Petrus. Nee, Anna, het is niet Petrus. Misschien is Petrus ook Anubis, wie weet. Petrus is ook een vorm van Anubis. Ja, dus je krijgt niet Petrus. Voor de christenen is het Petrus. En voor de Egyptenaren was het Anubis. Nou, het is ook iets heel belangrijk om te begrijpen als je praat over de Egyptenaren, waar al deze verhalen uiteindelijk oorspronkelijk vandaan komen. Is dat ze hebben altijd dieren als symboliek. Of hebben ze mensen met dierenattributen. Of hebben ze dieren met mensenattributen. Of krijg je bijvoorbeeld een vogel met een mensenkop. Of krijg je bijvoorbeeld een mens met een dierenkop. Of krijg je gewoon dieren. Oké? Dus en heel vaak zijn de dieren ook naast in persoon of iets in die geest. Nou, het idee is namelijk dit. Wanneer ze dan dieren gebruiken, verwijzen ze heel vaak naar de kwaliteiten. Bijvoorbeeld als je dan een mens krijgt met de hoofd van een leeuw, dat betekent in je hoofd, ja, hier, moet je dan een leeuw zijn. Dus je moet dan de consciousness hebben, moedig zijn. Of een slang, of als ik dan net heb gehoord dat de leeuw en de slang eigenlijk hetzelfde zijn, dan moet dan het idee naar voren komen van, oké, ik moet moedig zijn, maar de slang, ik moet wijs zijn, ja. Die kwaliteiten moet je creëren. Dat zijn dan de kwaliteiten die we vorige week ook over hebben gehad. Ja? Dus dan zie je dat weer terug. Als je bijvoorbeeld een hond ziet. Bijvoorbeeld bij het begin van mijn programma zie je dan. Het lijkt op een hond. Maar het is eigenlijk een jackal. En een jackal is ook een type hond. Of een type. En het heeft te maken. Het geeft aan vertrouwen. Wat is de kwaliteit van een hond? Het is een goede vriend. Hij komt niet om jou pijn te doen, om jou eigenlijk om je kapot te maken. Hij komt om je te helpen. Dat is dan wat een hond doet, die kwaliteit. Ja? Dus dan weten jullie dat. Dus hou dat in de rekening. En eigenlijk is er is altijd twee krachten, laten we het even zo noemen. De licht en de donkere kracht. En eigenlijk, als ik dit mag zeggen zelfs, is allebei niet echt goed of slecht. Het heeft te maken met, deze twee krachten hebben elkaar nodig, net als Libra. Ze hebben allebei kanten hebben elkaar nodig, zodat je in balans kan krijgen. Daarom, de Libra daar is in balans. Daarom gebruiken de ministerie van Justitie dit symbool. Omdat wat ze eigenlijk zeggen tegen ons is dat hun de balans brengen op aarde. Tussen aanhalingstekens, hè? Want dit is niet waar. Ja? Maar omdat wij zo graag ambiëren, we willen zo graag een wereld zien die in balans is, daarom accepteren we deze dingen onbewust. En dan doen we ons huiswerk niet eens, want hun zeggen toch dat ze voor ons helpen en dat ze voor ons zijn. Niks is ver van waar. Scorpio, is de volgende. Het conflict oplossen. In waarheid handelen is in strijd met het slavensysteem van onze wereld. Ja? Krijg je conflict. Ja? Omdat waarheid van, hier komt het, omdat waarheid van nature voortdurend in strijd is met leugens en bedrog. Ja? Uitleg.
In sommige vroegere culturen wordt schorpioen afgebeeld als een draak of een slang. Ja? Dit is ook eigenlijk, verwijst ook naar de slang of naar de draak. Ja? Rond de 17e eeuw van Christus wordt hij afgebeeld terwijl hij probeert de lamp te grijpen. Scorpio wil de licht van de wereld zijn. Nou, Scorpio is een hele interessante, zeg maar, dier. Er wordt gezegd dat het woord Scorpio de wetteloos betekent. En als zodanig het zaad van de slang vertegenwoordigt. En dan, dus hier, en dit is waar Anna erop verwijsde. Dus de slang in de rol van de leeuw is niet slecht. De slang in de rol van de schorpioen, dat is dan listigheid, et cetera, et cetera. Dus Satan en Jezus, kan je zeggen, zijn allebei dezelfde. Ja? Het is hetzelfde als je zegt van, je kan de natuurwet zien, je kan bijvoorbeeld zwarte kracht zien als een goede kracht. Maar als je dan bij de brug gaat, bijvoorbeeld naar de Julianabrug gaat, en je gooit jezelf van de brug, dan is de zwarte kracht niet je vriend. Snap je? Dus het is dan het begrijpen van deze wetten, en dan op de juiste manier, zeg maar, deze wetten gebruiken. Daarom is de vrouw degene die dan de leeuw vasthoudt. Met de kaart. Met de kaart nummer 8 van de tarotkaart. Dat is de vrouw, want die moet in controle. Jij moet eigenlijk ook in controle zijn. Deze krachten zijn er, maar zolang jij niet van bewustzijn en hun controleert, dan controleren ze jou. En met alle gevolgen van die. Ja? Dus dan ervaar je het ook als een slechte kracht. Ja? Want als je dood bent, dan is het afgelopen natuurlijk. Ja? Dus, oké, wacht even. Scorpio. Ik wil een paar dingen zeggen. Dus de slang symboliseert natuurlijk ook wijsheid. En ik heb dit verhaal ook al verteld over Adam en Eva natuurlijk. Met de boom. Dus de slang heeft twee naturen. Dat heb ik allemaal verteld. Dus het is ook al oké. Ja? Oh. Dit herinner ik nu. De zeldzaamste vorm van Scorpio is de adelaar. Heel veel mensen missen dit punt. Want in de tarotkaart krijg je niet Scorpio, maar je krijgt de adelaar als symbool. En dat heeft te maken met een kleinere constellatie onder Scorpio, dat heet Aguilar. Of Aguila. Ja? Maar dat verwijst naar Scorpio. Ja? Dat is ook een kwaliteit van Scorpio. Dus ik moest het eventjes vertellen. Dan hebben we het tenminste op video. Dus de Aguila is ook eentje van. Dit is mijn favoriete, want ik ben zelf ook Sagittarius. Ja? De waarheid spreken, zodat gedachten veranderen. Verandering van gedachten en hart gaat, verandering van je gedachten en het hart gaat vooraf aan de feitelijke en fysieke verandering. Ja? Boogschutter verschijnt in de vorm van een centaur. Half mens, half paard. Hij vertegenwoordigt de twee naturen van de verlosser. Ja? Dat ben jij. Want wij zijn de verlosser, niet één externe figuur. Dat ben jij. Dus het is onze natuur. We zijn half mens. Ja? Maar we zijn ook half goddelijk. Ja? Het is de titel, de zaad van de vrouw. Zijn godheid en mensheid. Ja? De boogschutter heeft een grote boog in zijn hand met de pijl gericht op de hart van de schorpioen. Dat zie je in de zodiac van Dandera. Dat zie je heel duidelijk. Dat hij dan zeg maar zijn pijl heeft gericht op Scorpio. Ja? Op de slang in de negatieve zin natuurlijk. Ja? Dus dit is eigenlijk Scorpio. Even nadenken. Scorpio is een vereenvoudige versie nu. Je ziet alleen maar een paard met zo'n half mens, half paard. Met zo'n boog. Maar normaal gesproken heeft Sagittarius een vogeldelen. Zeg maar sferen, vleugels ook. Ja. En met Scorpio, Sagittarius heeft veren en heeft hij ook vleugels. En hij heeft ook een schorpioenenstaart. Ja. Het verwijst ook naar Scorpio natuurlijk. En ik weet niet hoe, ik ben het even vergeten, maar in Babylon hebben ze ook zo'n figuur. Ik ben even de naam vergeten, dus ik wil het niet zeggen, want anders zeg ik het verkeerd en dan ben ik jullie het schuldig. Maar in Babylon zie je het heel duidelijk dat je dan de Scorpio staart heeft met de vleugels, met veren. En
Hij heeft ook twee hoofden. Een hoofd die naar voren, een mensenhoofd die naar voren kijkt. En een hondenkop die achter kijkt. Niet vergeten, honden is goede vriend. Ja? En een mensenhoofd naar voren kijkt. Dus de vleugels en de schorpioenenstraat. Ja? Er is ook, ergens heb ik gezien dat Sagittarius ook een soort boot bestuurt. Een kleine boot bestuurt. Alsof hij een boot bestuurt. Een symbool van de reis die voor ons ligt, zeg maar. Dus dit is zeg maar een symbool die betekent eigenlijk naar voren gaan. Er is een reis, we moeten spreken. We moeten zeg maar in staat zijn de waarheid te spreken. Het is een reis die je moet gaan doen, die je moet gaan bewandelen. Ja? Want dat betekent dat je zelf ook moet weten wat de waarheid is, anders kan je dat niet spreken. Ja? Even snel naar Capricorn. Dat is het ego doden, valse geloofssystemen afwijzen. Dat is dan de betekenis ervan. De steenbok is een geit met een staart van een vis. Ja? Dit vreemde gedrocht vertegenwoordigt het offerdier, de geit. En de vis vertegenwoordigt het lichaam van de mensen die het leven, natuurwetten, uit de dood hebben aanvaard. De menselijke wetten is dat de dood. Op basis van een grote offer van het zaad van de vrouw. De bok die neerzinkt als het offer dat bestemd is om voor de zonde te worden geslacht. Capricorn komt overeen met de tarotkaart, eventjes heel snel, met de duivel. Dit is de kaart nummer, als ik me niet vergis, nummer 15. Ja? De zeegeit is zowel een klimmer als een duiker. Dus hij zinkt, maar hij is ook een klimmer. Dus hij, is ook hij heeft ook die twee naturen. Ook trouwens weer de dualistische natuur, die wordt hier weer geportretteerd. Maar de geit is dan een symbool van zonde. En zoals ik het eerder heb gezegd, zonde, het Hebreeuwse woord voor is chata, of shata. En dat betekent eigenlijk de punt missen. Betekent niks anders dan de punt missen. Dat betekent de natuurwetten werken op een bepaalde manier. Ja? En daar hebben we geen invloed over. Ja, zwarte kracht bijvoorbeeld heb jij geen invloed op. Ja? Wat gebeurt er nou? Is dat op het moment dat iets, als je pijn hebt, of als je lijdt, of als je verdriet hebt, of enkele vorm van dingen die jij ongenaam ervaart. Dat betekent dat je dat punt hebt gemist. Je begrijpt niet hoe het werkt. Daarom heb je die toestand. En om die toestand te veranderen moet je de omgekeerde doen. Dus als je tegen de natuurwet handelt, en je krijgt pijn, en je krijgt verdriet, en je lijdt, dan moet je dan gaan beginnen te begrijpen hoe de natuurwet werkt. En dan in plaats van tegen, pro-natuurwet te zijn. Dat is het eigenlijk. Ja? Dus dat is een beetje wat dit ook symboliseert. Ja? Dus dat is Capricorn. Dat is een hele leuke uitleg, denk ik. De volgende, dat is dan Aquarius. Aquarius is overdragen en delen van waarheid. In een poging om valse ideologieën te zuiveren, die op hun beurt de koers van de mensheid zullen veranderen. Ja, uitleg. Waterman, de grote waterdrager, door het hele Bijbel heen is de water het symbool van de Heilige Geest. Ja? Het representeert de zuivering van het denken, leven in stand houden, door pure wil. Niet omdat je gedwongen wordt, maar omdat je het begrijpt. Dus je begrijpt het nu, hoe het werkt, en nu ga je handelen erin, in wijsheid. Maar Aquarius zelf, ik wil een aantal dingen zeggen hiervan. Dus het idee is dat je de waarheid overdraagt. Maar water in het algemeen heeft ook een kwaliteit van verzuiveren. Ja? Dus puurheid. Maar het symbool van water in de oudheid was dit. Die twee W eigenlijk. De twee W's. Dus hier is het een golf. Maar in principe was het gewoon een W. En 2 keer. En een eentje boven en een eentje onder. Dus als je dan links beneden daar ziet. Als je ziet daar. Dan zie je dan zeg maar 2
golfjes, zogenaamd, maar het is eigenlijk een W. En het is geen toeval ook. Ja, het is het symbool van W, normale W. Ja, en het verwijst naar water, W van water. Als je het eenmaal omdraait, wordt het dan een M. Ja? Dat is dan de eerste letter van wat? Moeder. Of Maria. Ja? Wat dus Maria vroeger, nu betekent Maria iets anders, maar vroeger betekent Maria uit de zee, of van de zee. Dat betekent Maria. En het verwijst naar het kosmische oceaan. Dat is dus naar Isis. Naar de nachtelijke de nachtelijke hemel. Ja? Het verwijst, in het Latijn was Stella Maris, zo heet het, de Stella Maris, de naam van de Poolster. Heb ik vergeten te vertellen in de Dendera Zodiac. In het midden, als je dan de Dendera Zodiac bekijkt, in het midden heb je dan de Poolster. Als je in het noorden bent en als je naar boven kijkt, dan zie je een ster in het midden en alle andere sterren die draaien om die ene ster. Ja? En de precisie van de equinox heeft daarmee te maken, want de aarde zit gekanteld 23 graden. Ja? Dus als je in de polen zit, als je gekanteld bent en je draait, op een gegeven moment gaat het ook zo staan. Hè? Dus dit is dan zeg maar de reden waarom de zodiac, zeg maar, in die tijd, zeg maar, was de aarde op deze zo gekanteld. En nu kan je zeggen dat de aarde zo is gekanteld. Straks gaat die weer zo gekanteld worden. Dus, want het blijft gewoon doorgaan tot in de eeuwigheid. Ja? Dus door die kanteling van de aarde, en als je naar de Poolster kijkt, en dan kijk je dan zeg maar naar de andere zodiac, lijken de dingen anders te liggen, te zijn. Maar het heeft te maken met onze beweging meer dan de beweging met die andere planeten en constellaties. Maar in ieder geval, het is dan de Poolster, ook bekend als Polaris. Dat is dan ook de naam. En het was de belangrijkste ster in de zeevaart. Ja, de Poolster. Ja, en het heet Stella Maris, met de M. Ja. De kerk associeert deze ster met de macht Maria, heb ik al gezegd. Ja. En kaart nummer 17 van de ster, die verwijst naar dit, naar de Poolster. Ja, en eigenlijk ook naar Waterman. Dus die kaart, die verwijst ook naar Aquarius. Dus kaart nummer 17. Ja. Als die kaart fout heb, vergeef me, maar sommige van die kaarten, ik heb ze een beetje gememoriseerd, sommige kan naast zitten. Maar ik denk dat de ster, kaart nummer 17 is van de grote arcana. Oké? Pisces. Dat is een hele leuke. Pisces, ik ga hier eventjes even lezen. Het betekent vermenigvuldigen, collectief christelijk worden als geheel. Met christelijk betekent dat je dan de kwaliteiten van Christus, of wat ik dan eigenlijk naar verwijs, is dan de 10 kwaliteiten waarover we het hadden. De kabbalistische kwaliteiten, de kwaliteiten van God, met de Sefirot, waar ik naar verwijste, 2 podcasts verder, of daarvoor. En de vorige podcast heb ik ook erover gehad, over de 10 kwaliteiten van God. Ja, daar bedoel ik met christelijk worden. Ja, dus die wijsheid, moed, etc. Ja, begrip, liefde, dat zijn de kwaliteiten. Die dingen die moet je dan gewoon bewust creëren in jezelf. Ja, dus tot het punt dat God, zeg maar, de wens in je hart zet om geestelijk te groeien. Ja, tot dat punt, alles gebeurt automatisch. Tot dat punt. Op het moment dat je kan zeggen, de creator in jouw hart de wens zet van buitenaf in je hart, de wens zet om te groeien als mens, ja, alles wat daarna gebeurt, ja, moet. Je hebt geen keuze. Moet bewust gebeuren. Ja? Dus dat bedoel ik eigenlijk ook met christelijk worden, want het is een bewust verhaal. Het is een bewuste keuzes die je gaat maken elke dag, keer op keer. Ja? In de oude Mazarot wordt vis weergegeven als 2 vissen met hun staarten aan elkaar gebonden door een band. Er zijn 2 vissen, de ene horizontaal en de andere verticaal.
De vissen was eerst een symbool van Israël. Later is het aangenomen om de kerk te vertegenwoordigen. Ja, de oorspronkelijke positie van de vis was verticaal. Dus als je naar kijkt naar de mijter van de paus. Als je aan de zijkant kijkt, dan zie je dan de bek van de vis. Ja? De hele christelijke religie is gebaseerd op de vis. Dus de vis die je ziet, is de vis van de zodiac. En het heeft ook te maken met de eeuw waarin de religie werd gevestigd. Ja? Twee vissen met elkaar verbonden door een band, als in een bewuste verbond of juk. Ja? Wat het nu eigenlijk symboliseert. We zijn collectief aan het systeem verbonden. Dat is dan de juk. Ja? In plaats van met de natuurwet. Ja? Daarmee moeten we een band hebben. We moeten een band hebben met de Vader, met God zelf. Ik weet niet dat jullie, zeg maar, het verhaal van want ik heb de Bijbel natuurlijk ook door en door bestudeerd. En mede omdat ik ook vanaf mijn 15e jaar in de kerk rondslingerde. Dus ik heb wel de Bijbel gelezen. Heel veel van de christenen hebben het niet gedaan. Dat kan ik zelf 1000% zeg maar zeggen. Je moet het van kaf tot kaf lezen. Ja? En een van die verhalen waar ze over hadden was toen Israël zeg maar een koning wou hebben. Dit is een archetype. Dit is dan een allegorie eigenlijk. Dat de mensen niet willen direct onder de Vader zelf zijn. Ze willen niet soeverein zijn. Ze willen niet direct zelf onder de Vader leven. Ze willen altijd een regering hebben boven hun hoofd. Dit is het verhaal van... en dan toen volgens het verhaal van de Bijbel, toen heeft God besloten om hun Saul te geven als koning. En Saul heeft helemaal niks van gebakken, zeg maar. En het ging allemaal verkeerd. En toen pas kwam David en Salomo en met alle gevolgen van die, met alle problemen en alle corruptie die daar met zich meebracht. Omdat wat het verhaal ons vertelt is van, we moeten direct leven met de natuurwetten. Dat is het eigenlijk. En dat is dan de verbond die wij hebben. Niks anders. En dat is dan ook de echte wet. En een binding, een band, is iets dat je niet eromheen kan. Ja? Menselijke wetten, iedereen probeert omheen te gaan. Er zijn heel veel trucjes en heel veel dingen die je kan doen om eromheen te komen. Ja? En daarom heeft het ook geen zin. Maar de wetten van de Vader, dus de wetten van God of de natuurwetten zoals ik het noem, ja, daar kom je niet omheen. Dat is of accepteer je het of accepteer je het niet. En eigenlijk ook al accepteer je het niet, maakt niet uit, want het gaat toch gebeuren zoals het moet gebeuren. Ja? Dus dat is Pisces. Ik ga verder naar Aries. Aries is naar voren komen in genade. Verzonden door God zelf in genade. Dit is dan, zeg maar, kan je zeggen dat Christus die naar voren is gekomen, of de eerste komst van Christus, of ze zeggen altijd de eerste komst van Christus was, je kan zeggen de Arische, dit is dan de symboliek, Aries, en de tweede komst van Christus zou dan de leeuw zijn, als een heersende persoon. Maar, als Taurus zelfs. Taurus is dan de heersende. Maar goed, laten we even lezen. De ram vertegenwoordigt Christus, jij dus, ja, als de lam van God, die de zonde van de wereld wegneemt. De primitieve wijze van de offeren was een bokje, een ram of een lam. Het jonge geitje verwijst naar zonde. In de zin van het punt missen, schata, zoals gezegd. Dwaze acties en de lam is de tegenovergestelde, dat verwijst naar de wijsheid. In zekere zin wijst het op de kwaliteit van de dwaasheid, de kwaliteit van dwaasheid of wijsheid. Allebei dus. Ja? Maar eventjes voor Aries. Aries, de planeet Mars, wordt geassocieerd met Aries. Ja? Mars is een mannelijke, phallische godheid. Een phallisch is dan de penis, hè? Dus de erecte penis. Dat is dan een phallische godheid. Het symbool van Aries lijkt op de vorm van het hart. Kijk goed. Als je dan de symbool Aries pakt, en je doet dit, en je blijft trekken, dan kom je dan eigenlijk, dan wordt het een hart. Ja? Dit is geen vergissing. Ja? Het hart heeft een magnetisch veld eromheen, dat het torusveld wordt genoemd. Dus dat lijkt een beetje daarop. Het torusveld. Dus als je dan googelt, als je dan niet weet wat een torusveld is, google dat.
Dat is een energie, een magnetische veld die uit het hart komt. Ja, heel veel mensen zijn niet eens van bewust hiervan. De meest voorkomende ziekten in de wereld zijn hartfaalziektes. En dan het is ook niet een vergissing. Dat heeft te maken omdat wij onze liefde hebben doodgemaakt in onszelf. We hebben gewoon scheid aan de wereld. Dat is het probleem. En daarom hebben we problemen met ons hart. Dus als jij iemand bent die hartziekte heeft, nu begrijp je waarom. Want het begint ook in de geest. De vlees is alleen maar een manifestatie van de geest. Ja? Dus de hart heeft een magnetische veld eromheen. Dit is ook het geval met een magnetische veld op de aarde heen. De aarde heeft dat ook. Ja? De horens die je hier ziet, dit is dan de horens van de goden van vroeger. Want zoals ik eerder heb verteld, vroeger was God altijd gehorend. Ja, die had altijd die horens. Dus dit zijn de horens van die goden. Maar het heeft ook te maken met de eeuw waarin die goden werden dan gecreëerd, kan je zeggen. In zekere zin. Of die mythologieën werden gecreëerd van die goden. De goden zijn gewoon de planeten, de 7 planeten. Heel vaak, al die goden die je hebt, in bijna alle mythologieën, die verwijzen naar een van die planeten of de sterren. En als het een andere god is, dan verwijst het naar een toestand van diezelfde god. Ja? Dus bijvoorbeeld Isis kan zich als Hathor. Hathor, ja, in de tempel van Hathor krijg je dan de zodiac Dendera, waar ik dan in het begin erover had. Hathor is Isis. Ja? Maar Hathor is een godin van liefde. Dus het is Isis in zijn rol van liefdegevende god. Snap je? Dus dan krijgt hij een andere naam. Zo werkt het. En in Egypte was het altijd zo. Dus bijvoorbeeld Ma'at is ook Isis. Maar Ma'at is in de rol, is Isis in de rol van de godin die orde brengt. Of die de natuur, op basis van de natuurwetten. Ja? Dus het is hetzelfde, alleen heeft een andere rol. Oké? Dus de goden van vroeger waren altijd gehoren. Dat komt door Aries. Dan hebben we een Taurus. Ja? Hij zij die durft te herstellen wat gebroken is. Co-heerschappij of hetzelfde met God, waarbij alle macht is gegeven. In Taurus ben je een heersende persoon. Je begrijpt de natuurwetten, je begrijpt het verschil tussen goed en kwaad. Dus nu ben jij eigenlijk een co-heerser met God. Dus nu kan je ook oordelen. Iets dat heel veel mensen zeggen van je mag niet doen, je mag niet oordelen. Jawel hoor, je mag oordelen. Zolang je natuurlijk de natuurwet begrijpt en op basis daarvan oordeelt. En het mag absoluut gebeuren. Ja? Taurus toont ons het tevoorschijn komen van de rechter. Ja? Degene die moet oordelen. Daarom zeggen ze dat de tweede komst van Jezus gaat nooit gebeuren natuurlijk. Hè? 2000 jaar wachten we al. Schijt al uit man. De tweede keer dat Jezus komt hij als een rechter. Iemand die komt om alles recht te zetten. Dat is jij moet dat doen. Niemand anders gaat het doen. Ja? Dus op het moment dat je dan de eerdere stappen hebt gedaan, nu ben je een rechter geworden. Nu kan je dan oordelen. Nu kan je zeggen van dit is goed, dit is fout. Stop er nou gewoon ermee, want anders is dit dan de oordeel. Ja? En dat kan je doen, want heel vaak de oordeel is een verdediging van jezelf. Ja? Dus, en ook een verdedigen van de natuur of verdedigen van de waarheid. Ja? Alleen de voorste, zeg maar, de stier ook een offerdier, maar nu levend en in een houding van overwinning. De heerschappij, ja, van de zelf. Oké, zo Mars heerst Aries. Het eerste huis. Van nu natuurlijk, hè. Terwijl Venus heerst Taurus. Dat is dan wat Taurus heerst. Dus de planeet de planeet Venus heerst Taurus. Mars heerst Aries, dat is de vorige. Venus heerst Taurus, dat is deze. Dat is het tweede huis. Traditioneel worden Mars en Venus als partner beschouwd. Ja? Maar als je echter beter kijkt, zul je merken dat het symbool van Mercurius een combinatie is van het symbool van Venus
en Taurus. Ja? Het is een combi daarvan. Mercurius eigenlijk reageert Gemini. Dat is, hierna komt Gemini. Het reageert Gemini, maar ook Virgo trouwens. Ja? Dat is Mercurius. Mercurius heeft ook een falisch betekenis. Die heeft ook een falisch, je kan zeggen ondertoon. Ja? En wordt beschouwd als de god van wijsheid en de boodschapper van de goden. Nee. De Aries is, Taurus, Venus is Taurus. Ja, ja, misschien, Anna, wat jij misschien verwijst is naar een decaat. Die heb ik niet eens over gehad. Een decaat van de constellatie. Elke constellatie heeft 3 decaat. Een decaat. Dat is 10 dagen. Want een maand heeft in het algemeen 30 dagen, kan je zeggen. De cyclus, een maand heeft gemiddeld 30 dagen en een decaat is 10 dagen, min of meer 10 dagen. Nu is het natuurlijk, een maand is niet 30 dagen meer. We hebben 5 extra dagen, dus zoals iedereen het weet. Dit heeft ook te maken met de kenteling van de aarde. In mijn vermoeden hoor, want dit heb ik nog niet kunnen vinden, want een cirkel, kijk, waarom ik dit zeg, een cirkel is 360 graden. En als je 12 keer 3 doet, dan kom je op 36. Ja? En als je dan 12 maanden keer 30 doet, dan kom je ook op 360 dagen. Dus, maar waarom die 5 extra dagen? Nou, er waren heel veel verhalen dat Mars heel dicht bij aarde kwam. Het was volgens mij zelfs ook in de Bijbel een van die oorlogen waar een van die strijders, volgens mij was het Joshua, die vroeg aan God om de dag stil te zetten, zodat hij dan de oorlog kan afronden. En God heeft dat gedaan. En hij heeft hem een aantal dagen extra gegeven. En mijn vermoeden was, en in de Oosterse leringen praten ze ook over Mars, die heel dicht bij aarde kwam. En dat bracht, dat beïnvloedde de aarde, naar mijn vermoeden hoor, beïnvloedde de aarde. En ik denk dat dat eigenlijk die kenteling ook veroorzaakte, die we dan hebben. Kan verkeerd zijn, dus word niet boos op mij. Maar in ieder geval, ja, het was op de maan, ja. Ja, oké, maar de maan die reageerde, ja. Maar 28 dagen, ja, maar 30, ja, oké. Zo, ik ga er niet verder op in, maar ik begrijp ook waar je vandaan komt, maar het verhaal is meer dan alleen maar dat. Maar goed, gebaseerd op de zon, en is 31 zo geworden. Ja. Ja, nou, wat jij ook verwijst is de vroegere kalenderjaren. Maar het punt is dat de zon altijd, de aarde altijd om de zon ging. En eigenlijk, stiekempjes, baseren we nog steeds onze kalender met de maan. Want we gebruiken de maan en de zon. Want de jaar is op basis van de zon en de maand is op basis van de maan. Ja? Want de maan die draait ook rondom de aarde. Dus daar gaat het eigenlijk om. Maar door de kenteling zijn er verschillen gebeurd. Maar in ieder geval, dan begrijp je een beetje de verschillen tenminste. Maar in ieder geval, Mercurius is een samensmelting van de symbool van Venus en de symbool van Taurus. Dus wat ik ermee wil zeggen is, misschien is de echte partner van Venus Mercurius en niet Mars. Maar mijn opinie, dit is een opinie mensen, ik denk dat beide manieren om te kijken goed zijn. Het heeft gewoon te maken van, ten opzichte, want dit soort dingen krijg je ook heel vaak in een occulte. Dat je dan zeg maar, want de standaard versie is Venus en Mars, die zijn partner. Dit is de standaard versie. Ja? En dat is dan zeg maar in de esoterische kringen, dat zal je leren. Dat is dan zeg maar bekend aan, ja, iedereen is bekend eraan, maar als je dan gewoon verder gaat kijken, dan kan je ook Mercurius als de partner van Venus beschouwen.
En niet te vergeten, je krijgt zon. De zon komt eerst. Als we dan zeg maar vanuit de zon beginnen te tellen. Je krijgt dan de zon. Dan krijg je dan Mercurius, de tweede object in onze sterrenstelsel. En dan daarna krijg je, eerstvolgende is Venus. Dus, en dan krijg je de aarde en dan daarna pas krijg je dan Mars. Oké? Dus er is eigenlijk hier een liefde-triangel. nu begrijpen we het waar het vandaan komt. Ja, de liefde-triangel van de mensheid komt ook, zit ook in de sterren, zou ik zeggen. Oké? Sterker nog, als we verder kijken zelfs, zou ik Aries-Mars toewijzen aan christendom. Dus Aries-Mars combo. Christendom, Taurus-Venus, islam. Ja, interessant. En Gemini-Mercury en de jodendom. Het zijn de drie Abrahamse religies. Maar dit is een verhaal voor een andere keer. Maar alleen maar voor jullie als notities. Schrijf het ergens op. En dan wanneer je deze dingen leest, dan kan je altijd, is het in je achterhoofd, dan komt het altijd de aha moment. Aha, oké? Nou, Gemini. We zijn er bijna klaar, mensen. Gemini is verenigd met God. Als in een tweeling. Met hetzelfde DNA als goddelijkheid. Aanschouwen. Dus eigenlijk, wat ik dan zeg, gelijkwaardig aan vorm worden. Ja? Zie dan tikkun. Ik ben kwaliteiten. Ja? Waarover we het hadden. Volgende week gaan we verder met met deze concepten van de kabbalistische levensboom. Ja? Maar uitleg, Gemini wordt afgebeeld als een tweelingjongen. Ja? In de oude Dendera zodiac van Egypte wordt het echter afgebeeld als een man en een vrouw. Dit is ook in de Koptische taal werd tweelingen Phi Mahi genoemd, wat de verenigde betekent. Het vertegenwoordigt de schepper en zijn schepsel. De tweeling verwijst naar de twee natuur, de dualistische natuur van ons allemaal. We zijn mensen of dieren, maar ook goddelijk. Op het moment dat we eigenlijk de goddelijkheid in ons activeert, dan worden we een mens. Dat is dan wat we een mens noemen. Maar we hebben twee naturen. We hebben een goddelijke natuur en de menselijke. Maar dat is ook de vrouwelijke gedeelte en de mannelijke gedeelte van ons. Ja, kan je zeggen. Ja. Maar er is ook nog iets anders dat heel erg leuk is om te vertellen. In Egypte wordt Gemini ook wel Horus, de elder genoemd. En Horus de jonge genoemd. Dus de elder is de oudere Horus en de jongere Horus. Zo wordt het ook geportretteerd in Egypte. Naast een man en een vrouw. Ja. Sommige christenen zeggen dat is ook Adam en Eva. Weer deze man en vrouw concept. Die uiteindelijk ook uit Egypte komt. Dus het symbool is nummer 2. Dat is de tweede die je daar ziet. Dat is dan de symbool. Het is het een of het ander. Daar verwijst het eigenlijk naar. Ja? En het verwijst ook, en het is iets dat heel veel mensen vergeten, dat het soms, hangt er vanaf welke context je bekijkt, dat de een heerser is over de ander. Ja, de triomf van de licht over de donker bijvoorbeeld, of de donker over het licht. Ja? Het is dit natuur die de dualistische natuur die wij in ons hebben, die continu met elkaar vecht. En het idee is niet om de een of de andere te laten winnen, maar gewoon allebei aanschouwen en een balans in krijgen. Dit is de natuur van de Christus. De balans. Dit is dan, Gemini portretteert dit dualistische natuur en uiteindelijk de balans tussen die twee naturen. Ja, de man en de vrouw. De links en de rechts. De boven en beneden, of de goed en de kwaad. Of geef hem maar. Elke dualistische concept kan je daar zetten. Ja? Dit is ook waar de landen, Egypte werd verdeeld in tweeën. De boven en de beneden Egypte. Ja? Upper Egypt en Lower Egypt. Of
de Northern Kingdom en de Southern Kingdom. De zuidelijke koninkrijk, noordelijke koninkrijk van Israël. Ja? En degene die de Bijbel een beetje heeft gelezen, die begrijpt ook wel dat Noord en Zuid, die waren continu aan het vechten. Aha, dit is het concept van vechten tussen die twee uitersten. Ja? En eentje was, volgens mij is het noorden, als ik me niet vergis, de noorden van Israël, die was dan de stam van Juda, waar Jehovah werd aanbeden. En het zuidelijke, dat was de pagaanse Israël. Ja? De slechte, de Set. Wat ze dan in Egypte noemen Set. Set is dan Satan, zeg maar. Ja? De pagaanse, de donkere kracht. Ja? Maar dit concept zie je ook in de samenstelling van de gemeenschap. Ja? Het wordt in tweeën gedeeld. En dus eigenlijk, als je mij vraagt, hebben we deze verdeling min of meer nog steeds. Westerse wereld en de niet-westerse wereld. En de westerse wereld wordt dan gezien als het licht waar iedereen ernaar kijkt. De hele wereld kijkt naar het westen toe. Voor voorbeeld, kan je zeggen. En de rest van de wereld is dan de donker. Hè? De plek waar iedereen, zeg maar, zijn troep dumpt, zou je zeggen. Ja? Dus dit is dan ook de verdeling die je ziet continu. Dit is Gemini. En zo zie je ook hoe deze mensen die in dit soort concepten geloven, je kan deze concepten ook foutief natuurlijk, of voor foutieve redenen gebruiken. Ja? Want kennis is kennis, hè? Ongeacht degene die het heeft. Laten we even naar Cancer gaan. Heb ik niet zoveel over te zeggen, behalve dat de kreeft of Scarabæus is degene die het bezit vasthoudt of verzorgt. Het is dan, zeg maar, het wordt in Egypte afgebeeld als een soort van Scarabæus. Maar het is een krab. Het is een hele aparte dier eigenlijk, die in de grond kruipt, kan je zeggen. Het verwijst natuurlijk ook naar water. Hè? Ik zie ook schoon en gedachten uit waarheid, zie waterman. Ja, want het verwijst naar water. De krab heeft een ongewone eigenschap. Af en toe werpt het zijn buitenste huid, net als de Scarabæus van Egypte. Zeg maar, hij werpt het af en komt tevoorschijn met een nieuwe leven, lijkt te zijn. Ja, het lijkt een nieuw leven te zijn. Het symbool staat voor transformatie en opstanding. Dit is eigenlijk Cancer verwijst naar transformatie. Het transformeren, maar ook het vasthouden van hetgene van ons is. De wereld is van ons allemaal. En het is een cadeau en we moeten het vasthouden. We zetten het nu in de handen van andere mensen die het kapot maken. Of van de wetteloze mensen die het kapot maken. Daar zetten we in handen van. Ja? Dus de krab verwijst natuurlijk naar de Christus die zijn erfenis vasthoudt. Dus als jij de Christus bent, jij moet dan, zeg maar, jouw erfenis vasthouden. Dat is aan de wereld. Ja? Dus op basis van oordelen. Je zegt van nee, dat mag niet, dat mag wel. Dit mag je niet doen, dit mag je wel doen. Ja, dat moeten we allemaal doen. Cancer in het algemeen heeft vaak een negatieve associatie. Maar ik denk, zoals ik net zei, alles heeft zo'n pro en con. Dus in dit geval, die symboliek kan een negatieve connotatie hebben, maar ook kan een positieve connotatie hebben. Ik vind persoonlijk dat hij er ook veel positieve kwaliteiten heeft. Transformatie is één van. Ja? Maar ik denk ook dat de reden dat kanker, want cancer is kanker. Ja? En ik denk dat de reden dat kanker heet, of genoemd wordt, die ziekte kanker genoemd wordt, is door dit verhaal. Misschien dat het DNA getransformeerd is in iets lelijks. Ja? Een vreselijke lelijke dier. Dit is de laatste. Dit is leeuw. Hebben we natuurlijk al een beetje over gehad. Betekent heftig naar voren komen. Springen als een vlam. Moedig waarheid van onwaarheid scheiden. Dit is de kwaliteit van leeuw. Ja, iedereen die een leeuw gebruikt als zijn symbool, moet in staat zijn om waar van onwaar te onderscheiden. Dat is een kwaliteit die je moet creëren in je. Het komt niet van boven zomaar vallen.
Ja? Leeuw wordt afgebeeld als een grote leeuw die zich op zijn prooi stort. De heersende de koningen en koninginnen. Dit is de conclusie van de drama, zeg ik. De enige manier om een koninkrijk van koningen en koninginnen te hebben, is door anarchie te hebben. Dat is wat hoe mijn boek heet, Anarchos. Ja? Dat is de enige manier. Je kan niet een wereld hebben van koningen en koninginnen zonder deze staat van zijn. Ja? We moeten de democratische staat omgooien naar de staat van anarchie. En anarchie betekent niet chaos. Die hebben we nu. Nogmaals, anarchie komt van twee woorden, Griekse woorden, an en arkon. Arkon betekent heerser en an betekent zonder. Dus anarchie betekent zonder heerser. Ja? Maar niet zonder regels. Want natuurlijk, de regels die zijn inherent in de natuur. Dat zijn de regels van de creator zelf. Dat is dan het hele verhaal waar het om ging toen in de Bijbel. Toen God besloot om Saul als koning te maken. Maar, ja? Dus de leeuw, ja, waar we allemaal meester zijn over het zelf. En verzorgers van Malkut. Wat Kabbalah zegt, Malkut is de koninkrijk. En ik heb daarachter gezet, dit is absoluut niet de koninkrijk der Nederlanden. Ja? Dit is het minst wat het is. Ja? Dus eigenlijk, wat het op neervalt, is al deze dingen, die moeten allemaal weg. En ik weet het, misschien krijg ik weet het niet, problemen als ik dit zeg. Maar iemand moet het zeggen, for fuck's sake. Ja? Want het blijft maar doorgaan, dit slavensysteem. Ja? De leeuw verscheurt alles wat hij grijpt. En daarom gebruiken ze ook de leeuw als symbool om dit kwaliteit zogenaamd te portretteren in de koninklijke familie. Alle koninklijke familie hebben dat. Ja? De leeuw als symbool. Ja? Om te laten zien dat hun de machthebbers zijn. Niks is ver van waar. Want ze willen eigenlijk in plaats van God zijn. Dat is wat ze willen doen. Daarom geven ze al die symbolen, die symbolieken die in onze onbewustzijn gegraveerd zijn. Deze dingen. Ja? Daarom, de hele maatschappij is geportretteerd naar deze dingen. Ja? De weegschaal, de Libra, als symbool van het ministerie van Justitie. Koninklijk Huis, die heeft deze leeuw. Zo kan ik heel veel dingen nog maar zeggen. Maar opnoemen. Maar ze gebruiken het op de verkeerde manier. De manier waarop slavernij meer en meer en meer en meer wordt. Dat is hoe ze het gebruiken nu. En ze gebruiken het tegenovergestelde. Dat is dan wat ze dan noemen dan de Satan-kracht. De Satan symboliek wordt gebruikt om dit te vertellen. Dat we de omgekeerde doen met deze kennis. Ja? Dus leeuw wordt geregeerd door de zon. De zon is de baas van leeuw. En het vertegenwoordigt zonnestralen, wat de vrouwelijke kant is van goddelijkheid. Dus als je de zon bekijkt, de zon is de vader zelf en de zonnestralen is de vrouwelijke kant van God. En wij zijn dan zeg maar de warmte. We zijn ook eigenlijk deel van Isis. We zijn eigenlijk zelfs kinderen van Isis. Zoals ik zei, toen ik begon, de maagd en de zon hebben, net als Maria en Christus, een speciale relatie. Zoals je kunt zien in veel afbeeldingen van Madonna en het kind. Weet je? Of Isis met het klein kind op haar schoot. Etcetera, etcetera. Oké, dus ik denk dat ik het hierbij ga laten. Ik heb heel veel dingen gezegd over al deze symbolieken. Wat ik wil mee eindigen is namelijk dit. Ik heb het verhaal eigenlijk samengevat in 2 actes. Dus eigenlijk kan je zeggen de acte van de periode van licht en de acte van de periode van donker. Ongeacht de acte, het vertelt een verhaal. En dit is het woord van God in de sterren. Dat is dan wat astrotheologie ook betekent. Astro betekent sterren. Theos betekent God, godheid. En logos betekent woord. Ja? Theologos. Astrotheologos eigenlijk. Astrotheologie. Ja? Dus acte 1. Ja? De weg uit onze puinhoop noem ik dat. Nummer 1. De wil om te beginnen. Nummer 2. Rechtvaardig handelen. Nummer 3. Wees een levend conflict met de wetteloze. Scorpio. Nummer 4. Waarheid spreken en gedachten veranderen.
Nummer 5, verwijderen van de ego. En nummer 6, juist begrip ontwikkelen. Die 6 punten uit die 6 tekens van de dierenriem heb ik dan samengevat in: je moet de wil cultiveren om jezelf te verbeteren. Om dit te doen moet je de natuurwetten gaan begrijpen, zoals oorzaak en gevolg. Je wordt een levend conflict met de huidige wereld en religieuze systemen. Dat gebeurt. Daarom gaan ze deze mensen censureren. Ja, het gebeurt. Ja, kijk laatst aan David Icke. Ja, die kwam in Nederland en Nederland wou het eigenlijk niet hebben. Dit is het, omdat hij dan een levend conflict wordt met de wettelozen. Ja, je wordt een levend conflict met de huidige wereld en religieuze systeem. Blijf in dit alles de waarheid spreken en gedachten veranderen. Blijf het doen. Dit verwijdert je ego en dat van het publiek. Je eigen ego moet ook veranderd worden. Verwijderd worden. Uiteindelijk zullen ze het goed gaan begrijpen. Acte 2, nummer 7. Vermenigvuldig en handel volgens natuurwetten. Nummer 8. Kennis verwerven. Je tijd offeren. Nummer 9. Coheersen met God. Dus lijden. Nummer 10. Gelijkwaardig aan God worden en blijven. Nummer 11. Transformeer jezelf en hou het bezit vast. Dat is dan Cancer. En nummer 12. Voortdurend goed en kwaad onderscheiden. Dat is dan Leeuw. Ja? Dat heb ik de manier om de wereld te behouden. Met de juiste begrip. Dit is een samenvatting van acte 2. Ja, dat is in de rechter gedeelte. Met de juiste begrip vermenigvuldig je en wees een natie die handelt in overeenstemming met de natuurwetten van de schepping. Zoek voortdurend naar de waarheid, die je tijd en aandacht vereist. Je offer, dat is je offer. Als je beloning word je een waardige dat is je beloning. Je wordt een waardige medeschepper met de schepper. Je wordt één en dezelfde, door gelijkwaardig aan vorm. Je leven zal positief worden getransformeerd, zodat je het geschenk van de schepping kunt aanschouwen. Dat jij die rechtvaardige rechter mag zijn, die voortdurend goed van kwaad onderscheidt. Dit is het verhaal van de eeuwen. En ik vind persoonlijk dat het tijd is gekomen, dat we dan de cadeau van God eindelijk kunnen gaan van genieten. En er is alleen maar één weg: slavernij stoppen. En ik heb heel veel tijd genomen om uit te leggen dat de systemen van de wereld, systemen van politiek, systemen van religie, systemen van geld, slavensystemen zijn. Ik weet niet hoe duidelijker ik moet zijn hieraan. Het zijn slavensystemen. Vroeger was het zo, vandaag is het zo. En als we niet veranderen, zal het morgen precies hetzelfde zijn. En dan zal ik waarschijnlijk reïncarneren weer. En dan krijg ik Glenn weer als een irritante people. En die ga ik het weer gewoon hameren. Ja? Dat is dan de logo van mijn website. The Great World Experience is een hamer. De hamer van Thor. Ja, als je de Noorse mythologie begrijpt. Die hamer is de hamer waar je dan mensen mee, de valse religie die ze hebben, mee hamert en kapot maakt. En dan gebruik je dezelfde hamer om iets beters en waardevol te bouwen. Nou, ik hoop dat jullie hieraan heel veel hebben gehad. Ik ga hierbij houden. Bedankt voor het luisteren allemaal. En voor de vragen en commentaren die jullie hadden. Ik geniet altijd van als jullie dan ook met mij praten. Ik zie jullie volgende week weer. En ik heb vandaag een nieuw woord. Ma'akeru. Spreek de waarheid. Tot de volgende week.